Goedenavond, u kijkt naar Omroep Zeeland, het Zeeuwse nieuws in de provincie. Deze zondag de 18e juni. Bij een steekincident op de Nieuwe Schoorseweg bij Schoren is een man gewond geraakt. Het steekincident zou hebben plaatsgevonden bij een verkeersruzie. De politie heeft een verdachte van 65 en een van 62 aangehouden. Het slachtoffer is een 33-jarige man. Opvallend is dat zowel een van de verdachten als het slachtoffer de politie belden. Daardoor kon de politie de verdachte snel aanhouden. In een nacht van neon en de geur van stralen bier. De eerste roze zaterdag ooit in Zeeland heeft naar schatting zo'n 21.000 bezoekers getrokken. De festiviteiten begonnen zaterdag met een kerkdienst in Kloetingen en eindigden met artiesten als Rut Kot, Johnny Logan en Gerard Joling. Drag queen Ruxie Bonaparte sloot af op het hoofdpodium. De organisatie blikt naar eigen zeggen terug op een geslaagd feest. Volgens de organisatie was het een feest voor iedereen zoals het ook bedoeld was. 4 hectare is er zeer zwaar aangetast. En op zulke plaatsen, ja, waar was dat hier nog? Het is gewoon een meshoest. Uientelers hebben het moeilijk vanwege de droogte, maar dat is niet het enige probleem. Zo zorgt de bonenvlieg voor grote verliezen van de oogst. Hier ligt een plantje, die is verdord helemaal. Er is niks meer van over, die is aangetast, kijk. Sinds het verbod op bestrijdingsmiddelen komen dit soort plagen steeds vaker voor. Dit is helaas geen uitzondering. Maar we zien dit op dit moment door heel de provincie Zeeland bij verschillende telers, bij verschillende percelen. En wij maken ons daar ernstige zorgen om. De hoop is dat er meer energie wordt gestoken in het vinden van alternatieve bestrijdingsmiddelen. Want anders dan verdwijnt de ui wellicht helemaal uit de schappen. Kolijnsplaat stond vandaag volledig in het teken van de Romeinse tijd. Dit weekend zijn de Nationale Archeologiedagen en daarom konden bezoekers bij de Romeinse tempel met een metaaldetector op zoek naar de geschiedenis. Met deze archeologische dagen kunnen we munten vinden, want de Romeinen waren ook de eerste muntenslagers. Die hebben bedacht dat geld mooi was om een economische principes te handhaven. En dat betekent dat wij hier nog munten te vinden hebben. Wat heb je gevonden? Een spijker met een munt eraan. En munt. Op 5 verschillende plekken in Zeeland waren er activiteiten rondom de archeologiedagen. In Kolijnsplaat hadden ze een belangrijk doel met deze dag. De geschiedenis bij jongelui wordt verteld op een manier dat het leuk is en dat ze de belangrijkheid ervan doorhebben. Want als je weet waar je vandaan komt, dan weet je ook waar je naartoe gaat. En de amateurarcheologen mochten de munten houden als aandenken. Met armkracht de berg op. Dat is de uitdaging die Marnix en Wesley aangaan. Donderdag 22 juni gaan ze met de handbike een gletsjer in Oostenrijk beklimmen. Dus wordt er nu volop getraind. Al is dat wel lastig in het vlakke Zeeland. Je moet klimmen en dat kan je in het Zeeuws gewoon lastig trainen. Dus dat is wel de echte uitdaging in het verhaal. We proberen maar dan maar een beetje harder te fietsen of zo, want echt hellingen die zijn er bijna niet. Veel wind tegenpakken, dus lange stukken wind tegen maar draaien, die onzichtbare berg proberen te slechten. De Handbike Battle is een wedstrijd tussen alle revalidatiecentra in Nederland. Marnix en Wesley doen mee met het team van revalidatiecentrum Revant. Er wordt hard getraind en ook geen alcohol gedronken, dus zijn ze helemaal klaar voor de wedstrijd. Ja, absoluut. Zeker nu je al zo lang bezig bent eigenlijk naar een moment toe aan het werken, dan ben je echt wel gemotiveerd om nu eens tot die wedstrijd echt te gaan starten. Laat maar komen, zeg maar. Ja, je traint toch met een doel, hè? Ja, en straks, als het allemaal voorbij is, dan kun je gewoon samen een biertje pakken. Ja, ik hoop wel dat Shari en Melanie me hints goed begrepen hebben dat ik bovenaan die finish wel een biertje verwacht. En er is natuurlijk ook nog een Omroep Zeeland Sport. Jan-Jaap, wat zit er in die uitzending? Nou Ariane, we hebben veel spanning en spektakel in de laatste Omroep Zeeland Sport van dit seizoen. Want de finales in de na-competitie staan op het programma. RCS tegen Walcheren om een plek in de tweede klasse. En FC Douwendalen uit Middelburg speelt tegen Hardingsveld. Ook om een plaats in die tweede klasse. En we hebben ook nog korfbal. Swift kan nog naar de ereklasse. En als dat niet lukt, dan neemt trainer Dennis Plantinga na 13 jaar afscheid. Dat is straks in Omroep Zeeland Sport.
Het hoge drukgebied waar we de afgelopen periode mee te maken hadden, is nu echt verdreven door een lage drukgebied nabij Ierland. En dit lage drukgebied zorgt eindelijk voor weer. Vanmorgen begon het bewolkt met lokaal wat buiige regen. En in de middag was er wat meer ruimte voor zonnige perioden. De temperatuur was met 23 tot 24 graden aangenaam. Vanavond valt er lokaal nog een bui. Ik kan niet uitsluiten dat daar ook een klap onweer bij zit. Maar vannacht is deze kans groter, wanneer er een actieve regenzone vanuit België de provincie intrekt. Morgen overdag, dan lijkt het weer wat rustiger te zijn en er zijn ook wat opklaringen. Het wordt 25 graden met een zwakke tot matige veranderlijke wind. Dinsdag trekken er wederom buienlijnen met onweer over het land en ook dan is het vrij broeierig met een graad of 27. Woensdag gaan we vaker de zon zien en is het overwegend droog met temperaturen rond de 24 graden en een matige westenwind. Donderdag trekt er weer een actief neerslaggebied het land over, maar die lijkt Zeeland te gaan missen. Het weekend lijkt dan weer een stuk zonniger en droger te gaan verlopen dan de rest van de week. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Fijne avond, graag tot morgen.